não. Chuck, comfortablemente bij het terugdip. Ja. Ja, het gas smelt ook weg, dat is niet meer buiten. Oh ja, daar is ook niks meer aan. Nee. Maar hier moet je wel de bak pakken. Ze liggen er al, hoor. Ineens kwam het allemaal weer terug. Dat ik toch. Ja, daar heb ik gewoon ook gegrind. En ook met de grote avond. Shit. Ook met de grote avond first. We hebben de eerste blooper al te pakken. Ja, Lammers, ik hoef jou waarschijnlijk niet bij heel veel mensen te introduceren, toch? Een bekende naam, bekend gezicht. Redelijk, hè? Redelijk, ja. Maar wie zit er hierbij, hè? Wie zit er achter de drums? Ik ben Gio van de Weideven en ik geef drumles hier. En ben jij een Middelburger of kom jij ergens anders vandaan? Ik kom uit Kampenland. Oké. Okay. Ja. Jij bent een geliefde of... Ja. Ja? Geef jij ook les of ben je hier voor de gezelligheid? Ik ben hier voor de gezelligheid. Nou, gezellig. Ja, leuk, hè? De Major 7 Music Academy, dat staat keurig achter je, dus dat kan ik er één keer zo zeggen. Ja, dat is onze nieuwe muziekschool. Het is eigenlijk een landelijk platform. Wij verzorgen de marketing. Maar is het van jou of van jullie? Ja, of het is dat van, wel? Van mij en mijn vrouw. En het is voor docenten die een conservatoriumopleiding hebben gehad en privéles geven. We ook groepsles willen geven. Dus we hebben nu de privélessen hebben dan hier gestart. Omdat we dachten dat het goed was om in Middelburg ook een vaste stek te hebben. Waarbij dan verschillende docenten met verschillende disciplines ook om de beurt les kunnen geven. En we hebben een aantal mensen buiten Zeeland gehaald vanwege hun expertise. Dus bas, contrabas, een zangeres. En dan ja, met Guido erbij kunnen we ook al heel snel bandjes gaan beginnen. En dat alle, ja, toch alle disciplines bij elkaar kunnen komen. Hè. Guido die doet veel aan reggae. We hebben jazz, we hebben klassiek, we hebben flamenco, Argentijnse tango. En Midden-Oosten muziek. Dus we proberen alles zoveel mogelijk te combineren. Maar je doet ook heel veel online, toch? Ja, dat was natuurlijk door de coronacrisis was dat eigenlijk ook wel nodig. Hè? Want mensen mochten niet meer langskomen. Maar we doen toch, nu het weer kan, doen we toch liever één op één. Waar mogelijk. En ja, er zijn altijd mensen die toch online les hebben, omdat ze een docent hebben gekozen van ons, die buiten hun bereik ligt. We hebben mensen uit Turkije en uit Brussel, dus online is er ook bij. En nu ben ik hier, want jullie hebben binnenkort een open dag. Nou ja, ik kom hier ook met veel plezier naartoe, want we zijn in de straat van het oude SSGM-gebouw aan het Churchillaan. En dit heeft de ingang aan de Gerrit van der Veenstraat. Ja, ja. Maar we liepen net al eventjes... verdwaald rond door de oude gymlokalen waar we 35 jaar terug les hadden. Ja, en dit is waarschijnlijk de kamer geweest van de gymleraar, meneer Slik meneer en dergelijke. Slik, denk ik. Ja. Ja, en wie hadden we nog meer allemaal? De Krijger. De Krijger en hiernaast was dan Leo Dreesen. Leo Dreesen, ja, dat is helaas op slot. Had ik ook graag nog even gekeken. We kenden elkaar al wel. En ik woonde eerst in Rotterdam. Ik heb in Rotterdam gestudeerd. En ik ben in 2016 in Kampenland gewoond. En toen merkte ik dat als je op Noord-Beveland woont, dat je of naar Zierikzee, of naar Goes, of naar Middelburg moet als je muziekles wil. Ja. Dus voor kleine kinderen is dat niet te doen, trouwens ook voor volwassenen. Je bent minimaal drie kwartier onderweg heen en terug. Dus daar heb ik op ingesprongen. Toen wilde ik daar van lesgeven, maar ik merkte dat het best wel lastig was om als zelfstandige leerlingen te vinden. En daar had ik het met Sjaak over. En Sjaak die was net bezig met het oprichten van Major 7. En toen ben ik eigenlijk gaan samenwerken. Dus ben je ingestapt? Ja, ben ingestapt, ja. Ik heb jazz gestudeerd, maar ik speel heel veel reggae in de praktijk. Dus dat vind ik dan ook hartstikke leuk om mijn kennis en ervaring mee te hebben. Maar het is vast ook geen toeval dat jij ook dreads hebt. Het is geen toeval. Ben jij ook echt een rasta of moet ik dat zien? Nee, ik ben geen rasta. Ik ben gewoon... Ik ben gewoon Guido. Maar je bent wel een liefhebber van de reggae sound. Ja, zeker ja. En ik heb heel weinig verstand van muziek. Ik ben vooral een luisteraar. Maar reggae vond ik altijd heel erg lekker. Maar vroeger was altijd het misverstand dat mensen zeiden... Ja, maar dat is van die simpele muziek. Dat is alleen maar chick. Maar het schijnt toch heel complex te zijn, ja, hè? Als je goed strak reggae wil spelen... dan is dat eigenlijk een van de moeilijkste muziekstijlen die er is. Hoe zit het dan met de open dag? Want wanneer is die? 31 oktober, zaterdag. Oké. Okay. Van 11 tot 5. En nu is het natuurlijk de corona-ellende. Mogen mensen gewoon binnenlopen of moet dat op afspraak? Of? Het moet op afspraak, ja. Want als mensen op de open dag inloggen op de website, dan moeten ze een inschrijfformulier invullen.
En wij, ik maak een planning, zodat druppelsgewijs mensen langs kunnen komen. We hebben zometeen hier ook een plexiglas scherm. En daar zetten we ook plexiglazen schermen, zodat het allemaal veilig is. Hey, nou zit je toch achter dat drumstel. Dan heb je nog een mooie roffel die, waar ik mijn filmpje mee kan afsluiten. Heb ik een gratis soundtrack. Ja, dankjewel.